Ibrahim is een Tsjetsjeen, maar ook een taxichauffeur in Antwerpen. Al 11 jaar vluchteling in ons land. Hij ontmoet Filip, een Vlaamse cameraman met een passie voor de Kaukasus. Ze maken eerst ruzie, ze verbroederen en dan beslissen ze om samen op reis te vertrekken. Want Ibrahim wil toch zo graag zijn zoontje zien. Taxi Antwerpen Grooslicht. Ik woon in Antwerpen, zo'n kolkende westerse stad waar culturen zijn samengestroomd. Ontelbare levensverhalen kruisen er elkaar elke dag. Gevlucht, getrouwd of gewoon toevallig hier terechtgekomen. Ik ontmoet Ibrahim op het Astridplein. Ibrahim komt uit Tsjetsjenië in de Kaukasus, een regio in Rusland die me sterk interesseert. Ibrahim vluchtte 10 jaar geleden naar België en werkt al een tijdje als taxichauffeur in Antwerpen. Merci. Mijn zoontje neemt Skype niet. Misschien hoort hij niet. Ik spreek met hem elke avond. Hè. Dus ik probeer elke avond met hem te contacteren. Want ja, ik mis hem veel. Hè. Is mijn bloed. Is mijn zoon. Ibrahim raakte in de problemen tijdens de laatste Russisch-Tsjetsjeense oorlog. Hij moest zijn familie en zijn pasgeboren zoontje achterlaten. Ik kan wel lekker dingen eten, maar dat vind ik niet zo lekker als ik mis zoveel voor mijn zoon. Zo. Als hij zal hier zijn, dan is het oké misschien. Ik volg Ibrahim enkele nachten in zijn taxi. Ik probeer hem beter te leren kennen. De verhalen die hij me vertelt zijn pakkend. Ibrahim is nog steeds getekend door de oorlog. Die klootzaken, zij doet mij weg. Ze willen mij doodmaken. Ja. Het is niet gemakkelijk nu alles dit vertellen. Ik probeer dat alles vergeten. Ja, nu ben ik Belg geworden. Nu, ja, ik wil terug naar Tsjetsjenië, maar wat moet ik daar verwachten? Misschien, ja. Misschien kom ik ook. Ja, ik weet niet. Ik weet het niet. Zie hier, begrafenis. Op één begrafenis 10, 15 mensen. Die willen nu begraven. Misschien in de film hebben jullie ook niet gezien hetzelfde. Maar ik heb wel zo dat gezien. Er zijn bijna 1 miljoen Tsjetsjenen hier in Europa, overal, hier in België ook. Dus jullie hebben voor allemaal geholpen. Dus we hebben echt respect voor jullie. Wij krijgen allemaal zoveel van België. Dat begrijp ik eigenlijk niet. Nu Ibrahim Belg geworden is, kan hij zijn familie in Tsjetsjenië weer opzoeken. Toch is hij bang om het veilige België te verlaten. Ik voel mij hier zoals in mijn thuis. Zoals ben ik hier geboren. Als ik ga nu naar die stad, ik ken daar niks. Dat was door de oorlog, Filip, alles kapot. Alles was kapot en ik ken die stad niet. Ja, als ik ga naartoe nu, mijn broers moeten mij wegwijzen daar. Want ik ken die stad niet. Alles is zo nieuw. Maar hier ken ik wel, hier. Gemeentestraat, Carnotstraat, Astridplein, Rooseveltpad, alles ken ik hier. Maar ja, daar ken ik niks. Ik overtuig Ibrahim om met mij naar Tsjetsjenië te reizen. Ik wil het prachtige landschap en de gastvrije cultuur van de noordelijke Kaukasus beter leren kennen. En Ibrahim die wil doodgraag zijn zoon en familie weer zien. We reizen via Moskou. Ibrahim is zenuwachtig. Gisteren heeft de Russische grenscontrole hem 2 uur lang vastgehouden. Daarna mocht hij dan toch het land binnen. Ja, die moet gewoon Tsjetsjen zien, dan is het klaar. Hè? Dat is genoeg. Je moet niks doen, maar toch jouw gezicht, Tsjetsjense gezicht, dan word je direct gepakt. Hè? Ja, ik ben zeker kwaad. Alle mensen zijn door. En jij ook, Filip, gewoon door. En ik ben daar opgepakt, moet ik zo zenuwachtig daar wachten. Zeker ben ik kwaad. En wat moet ik verwachten? Op dit moment weet ik niet. Dat was niet zo leuk, hè?
Als hij na alle controles terug op de luchthaven is, kalmeert Ibrahim. Hij baant zich een weg tussen de andere Tsjetsjenen. Door die mensen zie ik hier veel Tsjetsjenen. Door die mensen ben ik gekalmeerd. Ik ben terug in Tsjetsjenië al. Ten acht jaar, ik niet geweest, maar België is slecht. Just terug. Echt. Op het vliegtuig genieten de meeste mensen van een korte rust, maar Ibrahim kan geen slaap vatten. We kijken samen naar videobeelden die zijn familie vanuit Tsjetsjenië had opgestuurd. My god, dat was zo lang geleden, die mensen heb ik gezien. Zo lang geleden. Misschien de mensen kennen mij niet meer. Misschien ze hebben mij vergeten al. Ah, hier zie ik mijn zoontje. Hij is omhoog. Spijt als ik woon in België, hij woont daar. Dat is echt spijt, hè. Ik heb juist over gedacht over mijn zoontje. Ik heb zo gedacht, ik zal hem zien. Ik kan je zo voorstellen, hoe heb ik gemist zo 10 jaar. Tsjetsjenië, mijn vaderland, moederland. Maar waarom kunnen we niet doorlopen tot daar? Ik heb geen geduld. Mijn zoontje wacht voor mij daar. Het weerzien met zijn zoon is een teleurstelling. Umalt lijkt zijn vader niet te herkennen. Kijk zijn reactie, Philip. Hij bent niet lief met mij. Philip. Hij is een beetje verlegen. Ja, kijk, hij is niet lief met mij. Hij pakt mij zo niet, hè. Zie? Zo, ja, dit eigenlijk. Kom maar. Oh, chupa chups, ja, mooi. Ja, dat is mijn schuld. Dat is zijn schuld niet. Helemaal niet. Dat doet echt pijn, echt waar. Ik was zo dromen hem te zien. In Sergenjurt, het dorp waar Ibrahim vandaan komt, krijgt hij wel een warm welkom. De hele familie wacht hem op en het duurt niet lang voor de herinneringen van vroeger weer naar boven komen. Zij heeft voor mij zo gezorgd, echt waar. Ik werd te laat, zoetjes. Dat ben je. Ibrahim heeft voor alle familieleden een paar dure schoenen uit België meegebracht. M. Grigor. Dat is duur winkel op meer, hè, Philip? M. Grigor. Самое качественное, обувь. Daar armen en honing en alles. Tegenwoordig. Sergenjurt is een rustig klein dorpje aan de voet van het Kaukasusgebergte. Ibrahim is in opperbeste stemming. Zijn moeder Zulpa neemt ons mee naar zijn vroegere schooltje. We kloppen aan in klas 4, het klasje waar nu ook Umalt les volgt. То есть я учился в этой школе, в этом классе. В этом же классе. Это же учительница. Да. Но совсем другое время. Да. Другое время. Zo lang geleden. De tijd loopt zo snel. Хороший мальчик был. И мальчик был хороший, и ученик был хороший. Да, только время такое повернулось, что дальше вот так сложилась его жизнь. Ibrahim geniet van deze nostalgische omgeving. En ik ben verbaasd zo'n modern klasje te zien. De sfeer is gemoedelijk en het leven gaat zijn gewone gang. Wanneer we thuiskomen mag ik proeven van de Tsjetsjeense gastvrijheid. Zulpa maakt voor ons een traditionele maaltijd klaar. Галушки, мясо,
Галушки с этим чесноком – это наше национальное блюдо, очень вкусное. Когда гости приезжают, мы всегда вот это национальное блюдо преподносим гостю. Это большое уважение гостю, большое уважение. Voor het eten gaat Umal bidden met Adam, Ibrahims oudste broer. Ibrahim is nu dan wel in Tsjetsjenië, toch voelt hij een grote afstand tussen hem en zijn zoon. De maaltijd brengt troost. Dat is gigantisch, zo lang heb ik dat niet gegeten, snapt u? Die heb ik 10 jaar in België niet gezien. We rijden naar Grozny, de stad die ik mij van televisie herinner als een puinhoop. Dat is mooi. New York. Ongelooflijk. Was alles kapot. Van de ruïne die de stad was, blijft niks meer over. Grozny is een moderne stad in de Kaukasus geworden. Daar hebben olie en Russisch geld voor gezorgd. De oorlog blijkt geschiedenis die thuis hoort in een museum. Terug in Sezhenjurt zie ik dat ook daar alles naarstig wordt heropgebouwd. De straten zijn omzoomd met mooie grote huizen. Ook Ibrahim heeft een baksteen in zijn maag. Met het geld dat hij hun opstuurde, hebben zijn broers een nieuw huis voor hem gebouwd. Chic, hè? Alles klaar, badkamer, slaapkamer, verwarming, alles klaar. Water ze hebben juist binnengebracht. Dat is mooi. Obaha! Adam, awala, Umar heeft iets zo, ik weet niet, bom of raket, iets gewonnen van deze. Oei, dat kan ontploffen. Dat gaat ontploffen misschien. Вот такой бывает, вот, впереди. Взорвался, остался вот этот. Net als je zou denken dat de oorlog in Tsjetsjenië voltooid verleden tijd was, duiken stille getuigen op. Yusuf, Ibrahims jongste broer, neemt ons mee naar wat vroeger een van de mooiste plekjes van het dorp was. Het is echt gezond hier. Dat is lager. Zegt u iets? De kinderen mag ook grote mensen komen, maar nu, ik heb gehoord, de lager is alles kapot. Daar kunt u niks zien, niks. Toch wil ik een kijkje nemen aan de overkant. Met wat moeite steken we de rivier over. Yusuf wijst ons de weg. Ik krijg een ander Sezhenjurt te zien. De verwoestende gedaante van de oorlog duikt weer op. Je ziet, de bouw is kapot. Deze is kapot. Gelijk, deze twee bouw was alles per totaal in Sezhenjurt, alles was kapot. Hè? Ja, zie, Philip, de verschil tussen ons. Hij durft daar lopen, ik niet. Hè? Oh, ik durf daar niet lopen en dan ga ik daar misschien aanploffen, hè? Dat weet ik niet. Hè? Voilà, Jozef! Kom terug, klosjaar. Ja, ik wil van hier zo snel mogelijk weg. Philip, doe maar een beetje rap alsjeblieft. Ik wil snel weg van hier. Ik zie dat niet graag. Dat is met jouw wil ben ik hier gekomen dat te zien. Dat jou laten zien. Oei, ik heb hier gewoond, my god. Alhamdulillah, nu ik woon in België. Alhamdulillah. Я все это видел, я все это слышал. Для меня это полнейшая реальность. Красивые места. We gaan op familiebezoek verderop in het dorp. We komen bij een tante en een neef. Zij vertellen hoe het dorp eruit zag tijdens de oorlog. Когда война была, в подвалах жили. Это село, другое село бегали. Место не находили. Беженцы были. Самолеты бомбили, танки бомбили. Место не находили себе. Очень тяжело было. Молодых забирали. Молодых забирали, старых забирали. Без известий много пропали. Заново все сделали.
Вот здесь ни одного дома не было, не разрушено. Все разрушены были. 5% разруха был. 95%. Ничего не было. Все сгорело. Ну, сейчас война кончилась. Очень хорошо живем. Пенсии получаем, безработиц получаем, зарплата получаем. Очень хорошо живем. Никто голодных нету, холодных нету, газ есть, свет есть, все нормально. Наш президент вот такой. Ну а сейчас вроде бы уже сейчас нормально, нормализовалось, спокойно, можно уже потихонечку возвращаться туда. Сейчас уже никого там не принимайте. Тут хорошо скажу. 3 пендель домой гони. Люди не понимают, вот они сейчас говорят, все отлично, все хорошо, но есть отдельный слой, у которых есть свои проблемы, которые не могут здесь появиться. Они, к счастью, у них нету проблем, но есть отдельный слой, отдельные люди, которые должны уехать. En inderdaad, wat verderop woont nog een tante. Haar gezin heeft minder geluk gehad. Абдулла у меня 16 лет был. Мой ровесник. Орехи собирать пошел, там на мине попал, умерла на мине. Это война, виноват. А второй сын, 72 год рождения, 2004 год забрал, без вести пропал у меня. Нету, до сих пор не знаю ничего. Без вести пошел. Одноклассник был. 79 год Абдул. До червол швас всегда у меня на сердце. Muthalib is haar jongste zoon en ook hij is getekend door de oorlog. Zijn rechtervoet raakt hij kwijt door een mijn. Hij wordt ervan verdacht de rebellen van de Tsjetsjeense Mujahedin te hebben geholpen. Он был забран, в тюрьме сидел, потом его амнистировали, но это каждая минута все равно он под контролем. Zij zijn, dus Muthalib, zij zijn vanaf nu een beetje gekalmeerd hier. Ja. Tot nu was echt druk bij hem. Dat was allemaal hier gekomen en hem weggebracht. En elke moment hier is echt gevaarlijk. Filip, we gaan snel door van hier, ja. Ik wil naar het mooie berglandschap van de Kaukasus. De Mujahedin zouden zich hier nog schuilhouden. De enige militaire controlepost raken we snel door. Проехали, мы показываем мое удостоверение, которое я работал. Вот. Это удостоверение военного пенсионера. Я работал в Минобороне. Там ребята все знакомые, я сейчас работаю. Я горжусь, что я чеченец всей душой, что родился и живу в Чечне родной. Ibrahim heeft nooit met zoveel woorden gezegd waarom hij dit prachtige landschap heeft achtergelaten. Ik probeer te weten te komen wat er nu precies is gebeurd. Ik heb genoeg schrik gehad. Ik wil dat vergeten, Filip. Als ik zal jou nu vertellen dat doet mij echt pijn. Hè. Dat was echt een gevaarlijk moment voor mijn leven. Hè. Je bent alles kapot, alles bloed. En ze doet jou in begrafenis en heb je daar 4 nachten gezeten. Ja, slaap kan je niet, maar je krijgt geen eten, je krijgt geen water. Heb je zo ooit gedaan? Nee, ja, dat is voor jouw fantasie, echt waar, Filip. Dat is voor jouw fantasie, je gelooft. Ik weet het, je gelooft mij niet. Maar dat was inderdaad zo. Ze hebben mij echt geslaagd en alles bloed, alles kapot gemaakt. Je ziet mijn gezicht, dat zijn niet gelijk jouw gezicht. Zo recht heb ik gezicht niet. Dat was alles per totaal kapot. Hè. Hier overal. Hè. Dat was alles bloed. En dan naar begrafenis. En dan die elke moment, de situatie. Ik was zo denken over mijn zoontje, pas geboren. Ja. Just geboren, mijn zoontje. En ik was zo denken, ja... Omdat, dat kan toch niet. Ik was zo denken over mijn moeder. Hoe weent ze?
horen. Zal ik ook laten zijn, man? Laatste 10 jaar heb ik zo niet gelopen door de bergen. Zijn leeftijd heb ik hier veel gelopen zonder probleem, maar nu wel een probleem. Omdat, hallo, ik ook los. Op de heuvels vlakbij het dorp ligt Ibrahims vader begraven. Hij is tijdens de oorlog aan een hartstilstand gestorven. Pashayo, Khamzat, Bismillahirrahmanirrahim. Heel yes, heel handig. Heel loyal. Ik wil als ik zal sterven, ik hoop het, mijn lichaam, de mensen in België zal mij hier brengen. Ibrahim lijkt het al beter met zijn zoon te kunnen vinden, maar hij heeft het moeilijk om zich opnieuw aan te passen aan de Tsjetsjeense mentaliteit. Dat is wel een mooi dorp. Goeie mensen wonen hier, maar echt sterke karakter. Ik kan zo momenteel niet volgen. Ik voel mij Tsjetsjen, maar ik kan dat niet volgen. De karakter kan ik niet volgen. In Europa kan ik me beter voelen, snapt u? Ik weet het, achter mij gaat iemand niet lopen, bam, dat weet ik. En ze gaat me ook niet bombarderen, dat weet ik ook. Посмотри, чеченский, Чечню посмотри, может ты не скоро увидишь, я сейчас отвезу тебя, иншаллах, в Бельгию. Misschien, может быть, ты горы не скоро увидишь. Бельгия очень такой город, нету там гор, как здесь. Но ты там можешь увидеть красивых девушек. Посмотри туда. Volgende week keren we terug naar de gevarenzone, naar Mali, op de frontlinie in de strijd met de extremisten. Roken mag er niet, muziek maken is verboden. De rebellen van Noord-Mali passen de meest extreme vorm van sharia toe. We trekken mee met hen op. In naam van de sharia, volgende week zaterdag op Canvas. Ah, attention, ça peut être dangereux. Hein? Ils ne sont pas plus musulmans que nous. Ils font ça parce que ce sont des bandits armés seulement. Ils peuvent le faire, ils l'ont fait.